Ik ben Annemare, ik ben 10 jaar oud en ik ben een beetje zwaar. Ik ben een heel rustig vlamke en als ik dans, dan gaat er van alles door me heen, zoals vrijheid. Ik dans bij eiproducties. Dat doe ik 1 keer in de week. We doen dan bijvoorbeeld hip-hop, streetdance, ballet. In mijn buisje doe ik een toy van mijn eerste voorstelling. Zal ik hem even pakken? Dit doe ik in mijn buisje. Het is een toy en het jouwt geluk tijdens wedstrijden en voorstellingen. En het juist aan oren van mijn groep. Yeah.